fijn, hè? Hier vliegt toch een pakje. En net vol lucht erin wel, dat was knapper ze. Ja. Was er maar even nergens, hoor, ja? Daar is ze. Doe je. Alsjeblieft, leren. Dank. Ik hoop je dat hij nooit een goed taart had. Hij vond een heel eer om ceremoniemeester te wezen. Mijn mem is zo zenuwachtig. Het viel correct, dan vier ik mijn eigen trouwfeest, zoals je juist het zei mij. Leef in. Johannes? Johannes? Zo, wat is het, Sjen? De colnagel van de Lietse kannibaal. Zo traint je jongens. Loop het toch? Ik ga hem net niet horen. Dat kind nog net. Bel je hem op. Zo, waarom zoek ik dat aan? Hè? Hij leert nooit wat van hem jaren. En boven dat, dit pond zit op mijn naam. Zo ik het alle dagen op broeken. En meneer vertelt mij maar dat peer zit nog hier. Nee, het is de normaalste zaak van de vrouw dat wij het even in Joesje broeken. Hè? Dan neemt hij de fiets van mij. En ja, wat dan? Dan gaat de boet maar even een blokje om. Ach, kind die dienen hier een dagsnek boeken van. Weet je? Vergeet net dat het een soort vatdeal had. Of maar dat hele zelfschap aan is weer naar Milaan te kloot zeggen. Dat is weer. Ik hou er om dringend vannacht. Huh? Ik hou er hem dringend vannacht. Oor hem? Oh, ja, wees. Oor de Lietse kannibaal. Toch net zo. En is een soort wilde hond? Hoor op. Had er... Had er zijn kleine toon iets tussen? Nou, had er zijn handtekening op die bukskreun? Had er die clitoris al lopen? Had er een piergelippen van genot? Had er die verwend? Als een kerel? Als een echte Lauterbach? Nou? Vergeet die kloot daar. Ik ga erin als over mijn fietspomp voor de moelenhoost. Dat is verklaard, dus dat is Indiaan. Zo het zodat ik maar die brekken moest. Dus zo is net vertrouwen wezen. Ha. Dit maar net lijstje. Wat een komische situatie. Wat een komische situatie, Sjouw. Doe je! Shit nou eens even op! Gelukkig niet maar aan het draaien. Of net aan. Ja, gelukkig al. Nu we. Hoe zit die kloot al die trouwt met zijn kolnagel? En dan liet hem samen stingen als een mokkel naar je one night stand. Dat was je om te meer wezen. Hé, Sjouw. Hé. Piet zei dat de cinnamomachine zil. Ga ze de fotograaf maar bellen? Oh, lang regelen, pop. Nederlands kampioen. Junioren. Wat had die kloot een soort prijzen doen, hè? Hij al. 16 ballonnen die ik nou zo blazen, je goed?
Een boesdoek? Nou ja, daar ligt het al op, hè. Van Sjoerd, denk ik. Ja, waar weet. Misschien dat de man die een stikje, speciaal voor u. Zo, hier er een eiku op. Zo. Oeh, zo weer. Ja, mooi hè. Toen bel je die met mij. Vreemd Sjoerd op zijn nummer. Hij mag er morgen niet bij wezen. Toch? Ja. Van mij. Oké. Ja, man. Johannes. Ja. Sjoerd. Nee. Ja, als je fietst dit keer al, dat is jongen. Nee. Hè? Wat, Wat zei het, man? Ja. Ja, maar wat ik zie ze wel. Nee. Ja. Maar, wat? Heid? Net goed met spul? Ja, maar dat kunnen we net broek op blinden. Komt het wat liggen? Oh, mooi zo. Ja, mooi. Ja, wat ik zie ze... Ja. Nee. Oké, ja. Ja, die is hier direct. Ja. Oké, ja, ogenblik. Sjouw. De generaal. Dag. Nee, niet te klein, hè? Hij had mobiele nummer van Sjoerd, hè? Oh, ze mag het even op zich hier. Ik wacht je wel. Ja. En net komen in. De orde is even de punten. Nee, ik leer het. Wat scheelt er man? Nou, het zullen zenuwen wel wezen hier. Hij is net alle dagen ceremoniemaster nog. Maar, hoe in de wet eten? Maar? En de hapjes en de drankjes dan? Oh, de catering, dat rijdt hem al gerooien. Toch zo is Sjoerd, Ja. Mooi. Toch mooi. Hè? Kom op, je waai. Je waai. Is mij? Hier, up.